Daar is ze weer. Daar ben ik weer. Je haar is gegroeid sinds vorige keer. Ik weet het. Vergeet het. Ja, maar waarom wil je nou zo graag iets met theater doen? Als ik zeg dat ik het nodig heb, klink ik ook wel echt meteen weer als zo'n gefrustreerde kunstenaar. Dat is waar. En toch... Waarom wij zelf willen blijven als er... zoveel verschillende mensen te ontdekken zijn. Misschien vind je spelen ook gewoon fijn. Dat ook. Je krijgt een brok in je keel. Van hoe esthetisch mooi theater kan zijn. Hoe het eruit ziet is ook maar een deel. Het geluid, muzikaliteit, stemgebruik. Je zit echt in je theatervuik. Ja, maar gewoon de directe behoefte om zelf ook te willen spelen. Op zoek naar een soort perfect verhaal, al zal het echt ongetwijfeld niet bestaan. En je hebt nog de ruimte... toch ook een beetje kind te kunnen zijn. Afijn. Mijn oom herinnert zich nog wel... dat jij als verlegen 9-jarig meisje... ineens het hoogste woord had met hem in de scène. Spontaan verloor ze al haar scène. Maar waarom nou zo'n dynamiek met rijm? Ik ben vrij tekstgericht. Al wil ik ook wel echt graag fysieker leren spelen. Vind je je lijf gebruiken eng? Soms. En tegelijkertijd onwijs leuk om te doen. Volgens mij ben je naar jezelf gewoon behoorlijk streng. Als blanke wil ik het echt wel heel graag vrij laten. Bevrijdend. Verleidend. Eerlijk. Fair enough. We zullen zien. We zullen zien. We zullen zien.